We zijn met de paden bezig. En we zijn er wat moois van aan het maken. Wat is dit voor plak? Het is een kunstenaarsdorpje. Abeltaar is de kunstenaar. Hoe heet hij? Abelt. Abelt. Jo bent Abelt. Ja, dat klopt. Jo bent de kunstenaar. Nou ja, ik ben in ieder geval de oprichter van dit geheel, ja. Maar wat is dit? Dit is dit stuk terrein, dat noemen we de Asgaard. En dat gaat erover om de noordelijke mythologie een beetje weer tot leven te laten komen. En daar vallen die van de Friezen natuurlijk ook onder. En koning Redbad die geloofde bijvoorbeeld ook in Odin en in Freya. Ja, die wereld, zeg maar, die proberen we hier een beetje vorm te geven. Je kunt ook nog even die dames vragen, die zitten namelijk in de heksenkring. Oh. Goeie. Hallo. Maar jij bent de vrouw van de heksenkring, begreep ik. Ja, op dit moment wel. Dit is de heksentuin. En de bedoeling is dat we hier een medicinale kruidentuin maken. En heel veel bloemen. Aha. Wij zijn eigenlijk een belevingstuin voor kunstenaars, creatievelingen en vrijdenkers. En wij heksen. proberen hier... Heksen zijn natuurlijk ook vrijdenkers. Maar ben je hem dan heksen? Ik ben wel ingewijd als echte heks. Ja? Wit hoor, een witte heks. Goeie Alleen maar goede dingen doe ik. Oké. Maar je jou eerder? Ja, ik woon daar in die draak. Je maakt hier een complete draak. Ja, zie, hij heeft 3 eieren, die houdt hij dan hier beet eigenlijk. Dit is eigenlijk het nest van de draak. Dus het is allemaal van gerecycled materiaal. Ja, geïsoleerd met matrassen. Maar waar kom je al bij? Waar ik vandaan? Ja. Ja. Ik ben opgegroeid op het beeld. Hoe kom je er nou bij om dan hier een soort van mythologische Asgaard dwarpkunstenaar gebeuren? Nou ja, dat zijn natuurlijk heel veel omzwervingen. Toen ben ik weer in Leeuwarden teruggekomen. Toen eigenlijk met honden uitlaten heb ik dit stuk terrein ontdekt. En toen? En toen werd Leeuwarden uitgekozen voor de culturele hoofdstad. En toen dacht ik, nou dan is dit wel een mooie plek. Ja, om met beelden en met een soort belevingstuin om iets te vertellen over de mythologie van Friesland ook. De gemeente vond het wel een goed idee. Nou ja, want ik had natuurlijk eerst iets gebouwd dat was illegaal. Dat moest ik eerst afbreken. Maar daarna waren ze wel bereid om in gesprek te gaan over wat dan mijn idee was met dit terrein. Dit is onze werkplaats, galerij, atelier. Wauw. Ja, echt wel. We hadden dus ook geen stijgers en zo, dus hij heeft gewoon gebouwd terwijl hij op deze perf stond. En zo is het allemaal bij elkaar gekomen. We zoeken nu naar een manier om het te coveren, zeg maar. Ja. Nou, daar zijn we even in gestagneerd, want we weten niet zo goed hoe we het willen doen, want het moet natuurlijk ook weer heel bijzonder zijn. Maar we hebben alle vertrouwen dat we daar straks een idee voor krijgen. Maar hoe kom je op bijvoorbeeld on yield? Nou, we hebben, of tenminste ik heb dan een zwerversuitkering. Ik maak er wat van een vuilnisbelt, proberen we wat moois te maken. Ja. Dus dat is dan mijn bijdrage. En je hebt nu een mooie plek om dingen te vertellen. Ja. Over wat er ooit misschien was. Dat die tijd heb je dan beulig voor werk. Ja. Je bent lekker buiten en je zit in de natuur. En je weet nooit wie er langskomt, dus dat is ook altijd leuk. Spannend. Dat blijkt maar weer. Ja.